In het kader van de Internationale Archievenweek heeft het Nationaal Archief Suriname een workshop Podcasting inzetten voor oral history georganiseerd. Podcasting is een krachtig middel om mondelinge geschiedenis vast te leggen en te delen. Orale geschiedenis is een methode van historisch onderzoek waarbij mondelinge overlevering wordt verzameld, vastgelegd en bestudeerd. Trainer Kevin Hetley legt tijdens de workshop uit wat het belang van podcasten, hoe deze te gebruiken en waarop te letten. Maar het belangrijkste is bij een podcast, wat hoor ik? En als je een interview gaat doen, en dat interview is gewoon heel simpel een gesprek met iemand, dan denk ik dat het belangrijkste is dat je geluid met dat, van dat gesprek heel goed is. En is het belangrijk om dat gesprek bijvoorbeeld in een woonkamer te doen, liefst een rustige woonkamer, hopelijk geen kinderen in de buurt. In de tuin, niet aan de kant van de straat. Maar terugkomend op mijn eerste podcast, kinderverhaal vertellen. Gene Raya vroeg ook van, hey, waar kan ik het best de verhalen gaan vertellen? Ik doe podcasts of ik ga het opnemen, dus op zich kan ik het overal doen. Kan ik het bijvoorbeeld in de badkamer doen, want daar is geluid toch wel geïsoleerd. Ik heb het direct gezegd van nee, niet in de badkamer, niet bij het toilet. De mensen die vaak zingen in de badkamer weten waarom. Ja, het geluid is hol. Orale geschiedenis richt zich op het verzamelen van persoonlijke herinneringen, ervaringen, verhalen en meningen van individuen, vaak door middel van interviews. Deze methode is vooral waardevol voor het vastleggen van de respectieven van mensen die mogelijk niet in traditionele geschriftelijke bronnen voorkomen. Gebracht. Maar hoeveel van deze verhalen zijn opgeschreven? En het lastige is, ik noem het lastig, ik vind het zo grappig als ik zeg de jullie van tegenwoordig. Eens was ik dat, nu ben ik het niet meer. Nu ben ik wat? Dan zeggen ze van de ouderen van morgen. Zeg iets nog iets van morgen. Maar het minder is, jullie van tegenwoordig is niet echt bezig met zitten met oma. Oma vertel hoe was het vroeger. Die is met de mobiel vooral bezig met andere zaken. En veel zaken verdwijnen. En er zijn natuurlijk samenvattingen. Er zijn natuurlijk bepaalde zaken die nog goed kunnen worden opgeschreven, maar wat verdwijnen? De details. De details van oma die nog kon vertellen toen ze trouwde met opa, was de kleur van de jurk wit. En ja, nu is het, ze is getrouwd met opa. Welke kleur was de jurk? I don't know. Blauw? Geel? Hebben we een foto? Nee, we hadden toen geen geld om een foto te laten maken ofzo. De Internationaal Archievenweek is van maandag 10 juni tot en met vrijdag 14 juni. Ter afsluiting van de week is er vrijdag een boekpresentatie door historicus Karwan Fatah Black.